En ik weet niet precies wat het was. Maar op het moment dat ik bij de YouTube Gathering binnenliep, ik werd zo duizelig. Ik heb inmiddels weer mijn outfit gewisseld. Ik heb gewoon even een coltje aan en een lekkere sportlegging in lopen. Ik zag al heel veel mensen lopen. Ja, ik denk dat het gaan volgen. Ga gewoon de groep achterna. Echt, ik weet niet. Ik denk dat het begin de cool is. Tenminste, daar ben ik een beetje bang voor. Hallo, welkom bij een nieuw weekvlog op mijn kanaal. Het is vandaag vrijdag. En as you can see zit ik lekker op mijn bed. Wat ik eigenlijk bijna de hele dag vandaag gedaan heb. En dat is ook de reden dat ik nu pas zo laat de vlog begin. Of in ieder geval de nieuwe weekvlog pas begin. Want ik heb de afgelopen dagen, ik ben sowieso vorige week heel veel weg geweest. En deze week valt het op zich wel mee qua hoeveel ik weg ben geweest. Alleen ik heb heel veel binnen gewerkt, zeg maar. In airco. En als er iets is waar ik niet tegen kan, en sowieso mijn keel ook niet, is het airco. Dus je kan wel raden wat er met mijn keel gebeurd is. Ik heb echt, ik weet niet, ik denk dat het begin in de keel is. Tenminste, daar ben ik een beetje bang voor. Omdat ik dat wel eerder heb gehad en ik echt precies dezelfde dingen nu heb als dat ik toen had. Want echt hoesten en zo. Soms hoest ik, heb ik hoestbuien. En hoe hard ik hoest, het is echt, je schrikt gewoon van, soms schrik ik gewoon van mezelf dat ik zo hard moet hoesten, weet je wel. En dat doet ik echt heel veel pijn, dus dat is niet zo chill. Daarom heb ik vandaag lekker rustig aangedaan. Ik heb wat dingen geëdit. Ik heb de vorige week vlog vast geëdit. Ik heb mijn serie uitgekeken. Overspeld gekeken op Netflix. Hele leuke serie. En voor de rest heb ik niet heel veel gedaan. Ik heb vooral rustig aangedaan. Heel veel thee gedronken. Tragitols genomen voor mijn keel. En s'avonds zijn we nog even uit eten geweest in de stad. Dat was ook hartstikke lekker. Nu ben ik weer back at mijn bedje. Want ik ga zo even vroeg slapen. In de hoop dat die stem dan wat weg is getrokken, aangezien aankomende zondag natuurlijk ook de YouTube Gathering is. En dan moet ik lekker fit zijn, want als ik dan schoor ben of echt extreem veel last van mijn keel, is dat niet zo handig. Morgen heb ik niet heel veel gepland, tenminste voor zoals nu lijkt niet in ieder geval. Dus dan ga ik denk ik lekker video's opnemen en zo even wat voor uitwerken alvast, omdat ik over 2 weken op vakantie ga. En ik wilde wel graag alvast wat dingen klaar hebben. Voor nu ga ik dus lekker slapen. Vergeet voor deze weekvlog nog even geen duimpje omhoog te doen. Hieronder te abonneren. En tot morgen! Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag. En ik sta in de woonkamer. En het is net echt zo hard gaan regenen. We hadden ons zwembad even liggen. Het loopbad was een beetje groen geworden. Omdat de pomp een paar dagen niet had aangestaan. Dus we dachten, nou, we pleuren even wat water uit. Doen we er weer nieuw water in, kunnen we straks zwemmen. Ook is het niet heel warm, is het wel gewoon chill. Begint het ineens heel hard te regenen. En het stopt echt niet meer. Tot vanavond 5 uur regent het constant door. Maar wat wij nu gaan doen is een ijsje halen. Want Milou is aan het werk. En we gaan even Milou even kijken hoe het gaat op haar werk. En mijn vlog is net klaar, die komt straks online. Die is van afgelopen week. Ik ga even schoenen pakken en dan gaan we in de regen gaan we nu een ijsje halen. Terwijl het echt helemaal nergens op slaat. Maar goed, we gaan maar gewoon, hè? Nou jongens, ik heb even lekker een ijsje gehaald hoor. Het smaakte prima, ondanks de regen. Mijn hele ijsje was weggesmolten op de fiets. Dus ik heb hem ook halverwege, ik heb hem niet eens helemaal opgegeten. Maar goed, het was wel even leuk om bij Milou te kijken. Want ze hadden ook niet, het was niet heel erg druk daar. Dus vond het wel even gezellig dat we langskwamen. Ik heb inmiddels weer mijn outfit gewisseld. Ik heb gewoon even een colletje aan en een lekkere sportlegging. Aangezien ik het zo koud had in mijn jurkje dat ik dacht, nou, ik change wel even. Ik zit nu in de badkamer met Temptation Vips hier op de laptop. Want ik ga even... deze stoel kraakt echt heel erg. Ik zit hier met een stoel, want ik ga even mijn wenkbrauw epileren. Want kijk, als de dingen even... Je kan het wel zien, ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar er zitten zoveel haartjes onder mijn wenkbrauw en dan moet ik echt even weghalen. Ga ik over 2 weken op vakantie. Dus voordat ik op vakantie ga, ga ik sowieso nog een keer naar de Benefit Brow Bar. Laat ik het daar helemaal waksen en doen. Maar omdat ik morgen de YouTube wedding heb, wil ik dat even netjes hebben. Dus ik ga ze nog 1 keertje helemaal goed epileren. En dat is best veel werk. Dus ga ik gewoon lekker doen met een serietje erbij. Knal ik er even een maskertje op. En dan heb ik een lekkere rustige zaterdagmiddag gehad. Nou, ik ga even mijn wenkbrauw epileren. En zie je zo meteen. Het is echt inmiddels zoveel later, jongens. Het is echt al 12:30 of zo. En het komt nadat ik maskertjes had opgedaan, nadat ik Temptation had gekeken, ben ik gaan eten. En na het eten heb ik heel veel dingetjes alvast gedaan voor de vakantie. Heel veel mailtjes zo beantwoord, heel veel dingen nog even geregeld, zodat ik dat allemaal voor de vakantie af kan maken. En heel veel video-ideeën uitgewerkt. En daarna heb ik een film gekeken en ja, dat is nu de status eigenlijk.
Ik ga zo even tanden poetsen en zo even omkleden. En dan lekker slapen. Morgen is er de YouTube Gathering. Het vervelende is alleen wel dat de YouTube Gathering nu in Den Bosch is. Dus een Sertogenbosch. En dat is voor mij echt super ver reizen. En normaal is het al ver. Maar nu liggen alle treinen en sporen bij Zwolle er ook nog eens uit. Toen moet ik echt eerst een heel groot stuk met de bus. Dus dat is al helemaal een drama. Nou, ik ga morgen allemaal zien hoe het gaat. Ik moet in ieder geval 2,5 uur reizen. 2,5 uur jongens, voor de YouTube Gathering. Maar goed, we hebben het er maar gewoon voor over. Daarom ga ik nu slapen, want ik heb morgen met Rosalie rond 12 uur afgesproken op Sertogenbosch Centraal. Zodat we vanaf daar naar de YouTube Gathering kunnen. Want ja, we kunnen wel om 10 uur zijn, maar mijn meet and greet is pas om 12. Nee, mijn meet and greet is pas om 2 uur. Dus vind ik het zonde om daar zo vroeg te zijn, omdat het voor mij echt heel ver reizen is. Dus voor nu ga ik lekker slapen en dan morgenochtend er vroeg uit. Dus slaap lekker allemaal. Goedemorgen allemaal, het is vandaag zondag en wij zijn op dit moment onderweg naar de YouTube Gathering. Wij komen net van Den Bosch Centraal en we lopen nu naar de YouTube Gathering. Als het goed is het daar ergens, we weten het niet precies, we moeten even zoeken. We moeten nog een paar honderd meter lopen. Ik zag al heel veel mensen lopen, ja, dus ik denk dat we die gaan volgen. Ga gewoon de groep achterna. Ik heb straks een meet and greet, hebben we samen. Ik heb er heel veel zin in, jij? Ja, ik heb ook wel zin in. Hoe laat was het? Twee uur. Het is nu 11:45, dus we hebben nog tijd genoeg. We kunnen lekker rustig aandoen. En we gaan het allemaal zien. Ik ben heel benieuwd. Het is dit jaar een nieuwe locatie, dus... Ik denk dat het wel kleiner is dan vorig jaar. Ik denk het ook, maar het is nu wel één dag. Dus misschien is het dan toch groter. Ik heb geen idee. We gaan je lekker meenemen. En ik ben heel benieuwd. Jij ook? Ja, ik ben ook heel benieuwd. Let's go. Nou jongens, ik ben weer thuis. En het is echt inmiddels een stuk later. Maar het is ook een hele grote switch van 's ochtends de YouTube Gathering. Oftewel onderweg naar de YouTube Gathering zelfs naar hier. En dat had ik zelf niet verwacht. Ik had verwacht dat er heel veel nog tussen zou komen. En dat ik nog heel veel dingen zou filmen. En natuurlijk op de YouTube Gathering van de meet and greet. Wat ik daarna nog zou gaan doen. Ik had echt verwacht dat deze hele vlog eigenlijk een beetje daarmee gevuld zou zijn. Maar helaas liep dat wat anders. Want het vervelende was, ik ga even rechtop zitten, want het is heel irritant praten. Het vervelende was dus dat ik had om 2 uur mijn meet and greet. En ik en Rosalie die kwamen samen rond 12 uur aan op de YouTube Gathering. En we kwamen naar binnen, nou helemaal prima, weet je, alles in orde. En ik voelde me sowieso de hele week al niet heel erg fit, dat had ik ook verteld. Maar ik weet niet wat daar gebeurde. Het was denk ik de combinatie... van het eten, zeg maar de geuren van al het eten, want er was echt heel veel eten daar. Dat is natuurlijk super lekker en super chill, maar niet op het moment dat je al een beetje ziekjes bent. Dus ik denk dat ik dat niet trok. En het was de lange reis die ik heb gehad, want ik heb vanochtend gewoon 2,5 uur naar Den Bosch moeten reizen. Omdat de treinen bij Zwolle eruit lagen en ik met bussen moest. Ik daar een kwartier moest wachten op de overstap, daar weer 20 minuten en echt... Het was een drama. Maar goed, weet je, ik was aangekomen op de YouTube Gathering. Ik was hartstikke blij dat ik er eindelijk was. Ik had er heel veel zin in. Maar ik voelde me gewoon niet lekker. Ik werd super duizelig. Ik had sowieso heel veel hoofdpijn. Nu heb ik heel vaak hoofdpijn. En echt best wel van die heftige hoofdpijn. Wat meer naar migraine leidt. En ik kan daar... Ik heb er heel veel last van. Maar ik kan er wel een soort van mee leven. Ik kan dan wel gewoon alsnog mijn ding doen. Als ik ergens ben. En ik moet gewoon mijn ding doen. Zeg maar, snap wat ik bedoel? Dus dat lukt wel. Daar kan ik wel mee leven dan op zo'n moment. Maar... En ik was duizelig. Het was super licht in mijn hoofd. Ik was misselijk. Mijn keel. Het was echt alles bij elkaar. En toen rond 13:45 of zo. Toen... Ja, het 13:45. Ik denk iets later nog. Ik denk 13:55 of zo. Werd ik echt totaal niet lekker. En toen ben ik met Rosalie gaan zitten. Want ik werd echt... Ik werd dus super duizelig. Het werd alleen maar erger. En ik had echt het gevoel dat ik elk moment ging overgeven of zo. Ik was heel misselijk. Dus ja, toen ben ik gaan zitten, heb ik water gedronken. Rustig aangedaan. Zijn we naar buiten gegaan. En toen ben ik best wel even gewoon even rustig aangedaan. Even niks gedaan. Maar het ding was dus, mijn meet and greet was om 2 uur. En ik denk dat wij tot 14:58 of zo buiten zijn geweest. Maar ik werd ondertussen gebeld door de YouTube Gathering. Alleen dat had ik niet door, want mijn telefoon zat in mijn tas. En daar waren wij niet echt mee bezig, omdat ik me dus zo echt niet lekker voelde. En mijn meet and greet was dus al 8 minuten begonnen, maar ik was er niet. Toen heeft de YouTube Gathering
binnen die 8 minuten mijn meet and greet gecanceld. Want ze hadden om 2:08 mij gebeld. Ik heb het nagekeken in mijn telefoon. Toen hebben ze me nog een keer gebeld om 2:15 of zo. En toen daarna belden ze nog een keer, best wel heel snel daarna. En toen zag ik het pas. Dus toen belde ik hun terug. Toen zei die vrouw, ja, ik belde maar even alleen om te zeggen dat je meet and greet is gecanceld. En toen had ik wel eens iets van, oké, dus ik was 8 minuten te laat. En ze hadden direct al alle fans die stonden te wachten en zo weggestuurd. En ik vond het wel heel jammer, want ik wist wel dat ik laat was. En dat ik wel wat later bij de meet and greet zou zijn. En misschien hadden we het dan door moeten geven, maar het was allemaal zo snel achter elkaar, zeg maar. Snap wat ik bedoel? Het was zo snel dat ik me niet lekker voelde. Zo snel dat ik even ging zitten. En toen waren we daar helemaal niet mee bezig. Dus ik vond het wel zonde dat ze al zo snel de meet and greet hadden afgekapt. Van klaar, dit was het. Tegen al die fans ook dat ze uit de rij moesten en zo. Dus dat vind ik wel heel jammer. Maar goed, dat is dan misschien ook mijn fout geweest. Nu is het wel zo dat wij voor mijn meet and greet heel veel de zaal zijn geweest. Wij hebben alleen maar rondgelopen die 2 uur. Dus wij hebben wel heel veel fans gemeet nog. En ook nog toen we na dat akkefietje buiten waren. Toen hebben we ook nog heel veel fans gemeet. Dus ik heb echt wel heel veel mensen ontmoet. En nu moet ik wel eerlijk zeggen, het was echt dit jaar de YouTube Gathering. Het was heel veel mensen die kwamen voor game YouTubers, zeg maar. Dus niet voor video's die ik maak of de video's die andere vrouwelijke YouTubers maken. Dus het viel sowieso wel. Het was wel heel anders als voor Tina Festival, zo qua fans. Maar de mensen die ik heb echt heel veel mensen ontmoet. Ik heb echt mijn best gedaan om zoveel mogelijk van jullie te ontmoeten. En voor de mensen die dan wel bij de meet and greet aanwezig waren en uit de rij zijn gezet. Echt, sorry. Het was niet hoe ik wilde dat het ging. Maar op dat moment, ik voelde me zo slecht. En ik weet zeker als ik door was gegaan en ik was naar de meet and greet gegaan, dat ik 100% was flauwgevallen, gewoon knock-out was gegaan. Omdat ik daar sowieso een hele lange tijd last van heb gehad. En dat is nu net een periode minder. En ik wil liever niet flauwvallen op de Dutch YouTube Gathering. Want dat is echt iets wat ik nooit zou willen. Dus sorry, echt 1000 maal sorry. Ik heb alsnog zo erg mijn best gedaan om het kinde goed te maken als dat mogelijk is. Door heel veel rond te lopen, heel veel foto's te maken, heel veel musicals te maken. En mocht ik je teleurgesteld hebben, mocht je me nu dus wel gemist hebben, 1000 maal sorry, echt oprecht. Ik hoop dat je alsnog een hele leuke dag hebt gehad. Dat je heel veel andere mensen hebt kunnen ontmoeten. En sowieso ook een keertje op een ander event. Dan komt het weer helemaal goed met de meet and greets. Ben ik wel gewoon lekker fit aanwezig. En ja, dan komt het vast helemaal goed. Ik vind het best wel jammer of zo dat de YouTube Gathering zo voor mij is gelopen. Want ik vind de YouTube Gathering elk jaar zo leuk. Ik vind het echt, ik kijk er altijd naar uit. En omdat ik nu niet fit was, heb ik er veel minder plezier gehad. Ik heb ook echt heel weinig mede-YouTubers gemiet en zo. Dus dat vind ik best wel jammer dat het, ja, zo is gelopen of zo. Ik had het liever anders gezien natuurlijk. Maar goed, het gaat nu inmiddels al wel beter. Ik heb even paracetamolletjes of zo gehad. En dat had ik voor de Dutch YouTube Gathering ook genomen. Maar toen heeft dat blijkbaar geen zin gehad. Nu heeft het wel goed ingewerkt en helpt het wel iets beter. Maar ik ga ze ook lekker slapen. Het is echt nog heel vroeg. Het is nog maar 9:30 s'avonds. Maar ik ga gewoon op tijd slapen. Het moet. Want echt, anders ben ik morgen geen mens meer. Dus bij deze heb ik even de hele Dutch YouTube Gathering situatie uitgelegd. Het duurde echt ontzettend lang. Maar nu is het wel duidelijk voor jullie. En ik wil het ook niet snel afraffelen. Want ik vind het wel zelf ook heel vervelend dat het zo is gelopen. Bij deze ga ik lekker de vlog afsluiten. Dus alweer de laatste dag van de weekvlog. Ik wil jullie wel allemaal heel erg bedanken voor het kijken. En ja, wie weet, hopelijk tot de volgende vlog. Doe natuurlijk even een duimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En tot de volgende keer. Doei!